De komende jaren moeten duizenden mensen met een beheining onder begeleiding aan het werk bij reguliere bedrijven. Zo had het kabinet recent afsprutsen. Maar dat is makkelijker zijn als dien. Ja, en daarom organiseren we ook dit soort activiteiten. Omdat toch de ervaring is dat mensen wel een duwtje in de rug nodig hebben. En soms ook wat begeleiding. Maar ook werkgevers hebben een duwtje in de rug nodig. En daar is dit ontbijt ook voor. Net alle werkjouwers binnen happig om mensen met een beheining in dienst te nemen. Kees van der Heijden is van een technische gruthandel. Zijn bedrijf had al wel 6 werknemers met een beheining op een leenlijst. Dat zit dan in magazijnmedewerker, maar dat kan ook monteur zijn. Dan niet over het hele terrein van de monteurs, maar over een beperkt stuk. Bij het krachtontbijt worden verskate contacten lijn. Zo wil Ramona graag werken met Ben en had René van het Jervin ook wel een idee wat voor jochting hij uit wil. Bij Heerenveen, stadion willen werken daar, als het kan. Ja, dat soort dingen. Uiteindelijk gaat het er ook niet om wat iemand niet kan. En het is niet interessant wat ik niet kan en wat jij niet kunt. Hè? Het gaat erom wat je wel kunt. De deelnemers binnen botten spreken hoe dat brachtje. Ze hebben echt het idee dat ze erbij jaren. We praten niet met mensen over beperking niet meer. We praten juist mensen met mogelijkheden. Niks meer aantrekken, gewoon lekker teamwork. En dan komt het allemaal weer goed.